Suzanne neemt je mee naar een bank aan het water. 1000 schepen gaan voorbij en toch wordt het maar niet later. En je weet dat ze te gek is, want daarom zit je naast haar. En ze geeft je pepermuntjes, want ze geeft je graag iets tastbaars. En net als je haar wil zeggen, ik kan jou geen liefde geven, komt heel de stad tot leven en hoor je meeuwen schreeuwen, je hebt steeds van haar gehouden. En je wilt wel met haar meegaan, samen naar de overkant. En je moet haar wel vertrouwen, want zij houdt al jouw gedachten in haar hand. En Jezus was een visser die het water zo vertrouwde, dat hij zomaar over zee liep, omdat hij had leren houden van de golven en de branding, waarin niemand kan verdrinken. Hij zei, als je blijft geloven, kan de zwaarste steen niet zinken, maar de hemel ging pas open toen zijn lichaam was gebroken. Oh, en hoe hij heeft geleden, dat weet alleen die visser aan het kruis. En je wilt wel met hem meegaan, samen naar de overkant. Je moet hem wel vertrouwen, want hij houdt al jouw gedachten in zijn hand.